De toekomstplannen van de medische staf binnen juist juni in het graadvolle Theater Sens in Dokkum presenteren. Gevolg van de verordening is dat er nog maar werk is voor 64 van de 130 verpleegkundigen. Het plan van de specialisten richt het hem vooral op de ouderijnszorg en de dagbehandeling. Verder moet er intensieve gearwerking komen met ziekenhuis MCL in Leeuwarden. Het vertrouwen in het plan is groot. Ik denk dat ons plan heel realistisch is. Wij hebben dat recent ook de laatste financiële doorrekening daarvan gemaakt. En die laat zien dat we met ons plan weer zwarte cijfers kunnen draaien. Maar net sinds het positieve financiële vooruitzicht is er kritiek op het plan. Vooral het schrassen van de acute zorg in de nacht is een punt van zorg voor de streek. Ik was dus vorige week bij een vergadering van CVA-patiënten, van de CVA-patiëntenverenigingen. Daar zaten 40 mensen aan tafel die heel erg bezorgd waren voor het verdwijnen van die goede zorg voor CVA-patiënten die juist hier in de Zionsberg aanwezig is. Ja, dat is eigenlijk een punt van ons waar wij heel erg voor inzetten. Maar het moet financieel wel haalbaar zijn. Wij zien of we daar wat in vinden kunnen dat het een bijdrage leveren kan. We moeten toch rekenen dat het openhouden van een ADOA in de avond, nacht en weekenduren, dat is toch, levert ons een verliespost op van ruim 1 miljoen euro. En u zegt, dat is dus niet realistisch. Nou, dat is wat nog ver af ligt, zeg maar, van wat de zorgverzekeraar op dit moment als het best passend vindt in hun optiek. Patiëntenorganisatie Zorgbelang Friesland wil inwoners uit omjouwing bloeken bij de toekomst van de Sionsberg. Elk die een belutsen field bij het ziekenhuis kunnen melden om mooi te praten. Op 17 januari is er dan een eerste keerkomst.